Is dit de beste of is dat de beste? Deze, hè? Dames en heren. Het is heel wat anders om een gedicht te schrijven dan om het voor te lezen. Ik zal mijn uiterste best doen. Ik heb een zevental gedichten meegenomen. Het eerste gedicht heet Vaderdag. We liepen zondags langs de slootkant. Met de dichte kroos, de pinksterbloem. De dotters, boterbloemen, kikkers. De bijen met sonoor gezoem. Je wees me lieve kleine dingen. Een vogel tussen volle groen. Ik keek naar jou en naar je glimlach. Je bukte, gaf me zacht een zoen. We liepen uren door de morgen. Je hand was warm, je voetstap traag. Ik ruik nog de geur van pinksterbloemen tot aan vandaag. We liepen zondag door de wereld. Het was vroeg, de mensen sliepen nog. De aarde rook naar kleine bloemen, naar licht en ruimte en stilte. En toch was de natuur nog wakker worden. Geluiden goeden aarzelend groot. Je wees me lieve kleine dingen en wonderen in een smalle sloot. Kon je nog praten in die uren? Een beetje zacht en met respect. Alsof je alle tere schoonheid zelf had gewekt. Loop soms nog wel eens langs een slootkant. Zonder wat kroos en pinksterbloem. Wel dotters met sonoor gezoem. Het was mijn eigen grote vader. Mijn veiligheid. Mijn rust. Mijn lach. Misschien ook door die zondagmorgen. En het samen wandelen in de dag. Misschien door 100 kleine dingen, je warme stem, je tederheid. Wat zou er van mij zijn geworden zonder die tijd? Ik hou van de wolken, de wind en het water. Ik hou van het zonlicht, het luisteren, de lach. Van bladeren die dansen, van mensen die praten. Ik hou van de nachten, ik hou van de dag. Ik hou van de ruimte, het riet en de regen. Van stormen en stilte, van zwijgen en doen. Van stappen op straten, van spelende dieren. Ik hou van de glimlach, ik hou van een zoen. Ik hou van muziek in een rustige kamer. Van warmte en eenvoud, van stil zijn in troost. Van bloemen en kinderen, van stemmen en kleuren. Ik hou van een mens die verliefd is. En bloost. Ik hou van het leven van stormen en sloten, van spelend het water in een grijzende dag, van dauw op de appels en waaiende haren, van durvende leven met een lied en een lach. Gedachten. Als de eerste vogel. Als de eerste vogels 's morgens vrolijk zingen, bij het breken van de nacht in een lichte dag, denk ik aan jou en sluipt een stille weemoed in mij, verwonderd omdat ik je mag. Je humor en je lachen en je woorden, die niemand die ik ken zegt zoals jij. En denk aan jou met warmte en erkenning, je maakt de dagen van mijn leven blij. Als stilte in de avond groot gaat groeien, het lamplicht aarzelend op mijn handen schijnt, denk ik aan jou en zit ik stil te kijken naar het wankele licht dat langzaamaan verkleint. Ik hoor je lopen in mijn smalle kamer. Ik voel je handen wingend om me heen. Ik denk aan jou in vriendschap en verlangen. Sinds ik jou ken, ben ik niet meer alleen. Als late vogels huiverend schuchter zingen, verlegen in het duister van de nacht, denk ik aan jou, in een veilig, zeker weten, ook wachten heeft een ongekende kracht. Ik heb zoveel dromen groot gekoesterd. Ik voel je zoen, je warmte, ik voel jou. Ik heb je moedig te vroeg losgelaten, te laat gezegd dat ik zo van je hou. Afscheid. Je bent niet meer. Je pijn is weg. Je angst, je eenzaamheid.
en leefde moedeloos beknot, verslagen in de tijd. Toch waren we meer één dan ooit, veel dichter bij elkaar. Je zag mijn ogen, mijn gezicht, je keek daar zwijgend naar. Het was alsof je woorden zond, die ik nog niet heb gezocht. Ik heb zo dikwijls zacht mijn hand op die van jou gelegd. Je bent niet meer, je pijn is weg, je eenzaam zijn voorbij. Nooit zal ik weten wat je diep verborgen hield voor mij. Ik spreek je naam zo vaak hardop, wanneer ik je erg mis. Maar waar zo zeker voor mezelf deze getuigenis, dat liefde door veel angst en pijn uitgroeit tot groter goed. Ik weet niet hoe ik het vol verdriet in woorden vatten moet. Je was mijn leven, dag en nacht, mijn zin, mijn doel, mijn groei. Ik zag je fouten, meer nog zag ik het goede in jou, je bloei. Je ziekte sloeg een heel hechtere brug naar die ons reeds verbond. Toen je nog meedeed, werkte en zong, midden in het leven stond. De laatste dag zag je naar het woord dat ik dikwijls heb gezegd. Ik heb vol liefde zacht mijn hand op die van jou gelegd. Ik heb een keer iemand meegemaakt die last had van dementie. Dat heeft me mateloos getroffen. Ik wil een klein gedichtje voor je maken. Over het licht, de warmte en de zon. Ik weet dat ik je niet meer kan bereiken. Omdat je leeft vanuit een andere bron dan de onze. Kinderlijker, misschien stiller. Je leven is de koffie en bezoek. Een beetje aandacht en een beetje zingen. Teruggaan in de tijd van spel en koek. Ik wil een lief gedichtje voor je schrijven. Over de liefde, warmte en het licht. En ook al kan ik je niet goed bereiken. Ik doe het om die lach op je gezicht. Om wie je was en bent in heldere flitsen. Als je iemand ziet die je heel lang niet zag. Dan kijk je als een kind verrassend helder. En ben je vrolijk in de lange dag. Ik wil een teer gedichtje voor je maken. Over jezelf en je persoonlijkheid. Over je liefde, zorgzaamheid en aandacht. Je kon er onuitputtelijk veel van kwijt. Ik kijk naar jouw gezicht en naar je ogen. Je keek me altijd zoveel warmte aan. Je was een mens van wie ik zou blijven houden. Je goede tijd blijft in herinnering staan. Ik heb vroeger een gedichtje gemaakt over deze kerk. En ik vond het wel toepasselijk om dat nu eens even voor te dragen. De deur van de oude kerk stond open. Muziek gleed golvend naar de straat. Bleef hangen tussen hoge huizen. Tussen gelach, tussen gepraat. Rank hoog. Blozende lange ramen, vol tere tinten in de zon. Ik wilde dat ik de sfeer, de schoonheid, met beide handen grijpen kon. Wat duiven koerden op de daken. Muziek gleed met een zacht geluid naar wolken, hemel, wind en water. En de vogels sloegen op de vlucht. Het zonlicht flirtte met figuren in sierlijk spelend glas in lood. Ik wilde dat ik het kon bewaren, de ruimte en stilte, eindeloos groot. De deur van de oude kerk stond open. De bogen vingen het warme licht van woorden teder uitgesproken en sterker dan het schoonst gedicht. Begrepen en bewaard in kleuren en diep in het hart weggelegd. Opeens begreep ik dat in stilte liefde het duidelijkst wordt gezegd. Wat is tijd, hè? Tijd is niets. Tijd is een ademtocht, een korte zucht, waarin een mens zich wentelt in de zon en in de regen. Overal hij komt hij een lach en tranen tegen, als in de klucht. Tijd is een optelsom,
bedoeld als oogst, waarin men winst behaalt of ongewild iets moet verliezen. Dagelijks 1000 keer verstandelijk moeten kiezen, maar de inzet is het hoogst. Tijd is een korte stilte, een lange les, waarin gevoelens kleuren in verrassende seizoenen. Beurtelings harde klappen, zachte zoenen, een hevig groeiproces. Tijd is een zee, een golfslag aan het strand, waarin een mens verdwaalt en vindt in zonneschijn en regen. En als het goed is, komt hij liefde tegen, in een heel sterk land. Tijd is een korte droom, een vergezicht, in hopen en verwachten en eenzaam verdwalen. En ondanks pijn de lange eindstreep halen, in donker en in licht. Opeens begreep ik wat je voelde en nooit in woorden zeggen kon. Je liep door lange dagen schaduw, maar hunkerde naar warmte en zon. Iets had jouw ziel in jonge jaren, toen je een kind was, diep bezeerd. Vanaf die dagen werd je stiller en meer naar binnen toegekeerd. Je speelt je spel van lachen, meedoen, je brits, je wandelt en je leest. Maar ik zou zo graag eens willen weten wie je als mens zou zijn geweest, zonder dat vluchten en het verbergen van iets gegroeid uit stille pijn. Misschien zou ik dan nog meer dan anders een beetje dichter bij je zijn. Maar op een dag was het dat wonder. Je zag je spelen met een kind. Dat spel zal ik niet snel vergeten. Je stond te lachen in de wind. Ik begreep dat je de onschuld kende, de warmte en de tederheid. Bij een kind kon je voor het eerst jezelf zijn. Bij ons was je de woorden kwijt. Dat waren ze.